Het werk van zorgverleners tijdens deze COVID-19-pandemie is intensief en heel riskant. Dit zegt de cardioloog Kwame van der Heelst. Hij geeft aan dat er verplegers zijn die soms 12 uur per dag werken. Van der Heelst weet niet hoe lang ze dit nog kunnen volhouden. Hij benadrukt dat human resource heel belangrijk is bij de bestrijding van dit virus en doet een beroep op alle zorgverleners om de nodige hulp te verlenen. Naar alle zorgverleners, ik kijk naar mijn collega-specialisten, naar de artsen. Meld je aan, want je hulp is nodig. Het kan niet zo zijn dat wij, laten we zeggen, hulp gaan vragen van het buitenland, vanuit Nederland. En er komen buitenlanders hier om ons te helpen, terwijl wij achterover zitten en wachten hoe zij het werk doen. Wij gaan met z'n allen moeten helpen om daar te zijn waar we het hardst nodig zijn. Organiseer binnen je vakgroep, kijk hoe je in ieder geval mensen kan vrijmaken die je kunt aanbieden aan het team, zodat wij de zorg kunnen blijven verlenen. En misschien is het dan niet eens nodig om hulp van buiten te roepen. Maar je gaat eerst je huiswerk moeten maken. Dus nogmaals een beroep op mijn collega's. Zet je allemaal in en kijk waar je kan helpen in het veld ook. Van der Heel zegt verder dat als de situatie verergert, het personeel van de intensive care hulp zal moeten krijgen. Hoewel IC-personeel speciaal getraind is, zal in een verergerde situatie gewerkt moeten worden met de krachten die beschikbaar zijn. Wanneer het erger wordt en je tekort krijgt, zul je dan eigenlijk hulpkrachten moeten toevoegen aan het team, die dan misschien hand- en spandiensten verrichten, waardoor de getrainde mensen echt het specialistisch werk blijven doen. Maar wanneer het code paars is, ja, dan is het wat je kan vinden. Laat maar het zo zeggen. Mm-hmm. Dus we moeten alsjeblieft daar niet komen. Oké. Okay. En dan zit jij in het medisch veld. We hebben de afgelopen anderhalve week enorme groei gehad van meer dan 80 cases erbij, denk ik. Misschien geen leuke vraag of misschien geen leuk antwoord dat ik zal krijgen, maar wat kunnen we op korte termijn nog verwachten? Ja, dat is een hele moeilijke vraag. Maar zoals het er nu uitziet, ja, zijn we in ieder geval nog steeds in de opstijgende lijn van die curve. En zolang je niet ziet dat het aantal minder wordt, kan je eigenlijk geen goede prognose maken. Dus het is nu in ieder geval kijken waar die curve naartoe gaat. En BOG is ook bezig met de cijfers om te kijken van, behoren de nieuwe gevallen nog tot een van de clusters? Ja, als dat nog steeds zo is, dan is er nog een redelijke kans dat je het kan containen. Maar wanneer je nieuwe gevallen hier en daar begint te krijgen en je kan ze niet linken aan de eerdere cases, dan is er duidelijk veel meer lokale transmissie en dan wordt het steeds moeilijker. Cardioloog Kwame van der Heelst, hij sprak vanmorgen in het programma ATV COVID-19 Update.